In deze nieuwe podcast van Frankrijk Binnendoor Online geef ik je tips over Parijs. Ik geef je antwoorden op 4 veelgestelde vragen die ik regelmatig krijg van mensen die een paar dagen of een weekend naar Parijs willen. Hoe ga ik er naartoe? Waar ga ik overnachten? Wat wil ik absoluut zien? En hoe veilig is Parijs? Ik zal beginnen met de eerste vraag: hoe ga ik er naartoe? Er zijn een aantal mogelijkheden, zoals zelf regelen of reizen met de auto, de trein, het vliegtuig of een georganiseerde reis via een reisaanbieder. Wat dat laatste betreft, het is lekker makkelijk en over het algemeen nog niet eens zo duur. Vervolgens bepaal je via een reis met een reisaanbieder of je met een Royal Class bus gaat, met je eigen auto, de trein of het vliegtuig. Er zijn verschillende goede reisaanbieders met stedentrips naar Parijs. En actuele aanbiedingen, die vind je altijd snel via frankrijkvakantieland.nl/Parijs. Met een georganiseerde busreis profiteer je van een aantal prettige bijkomstigheden. De prijzen zijn vaak aantrekkelijk, je komt uitgerust aan en in de tegenwoordige luxe bussen vind je veel beenruimte. Vaak is er zelfs gratis wifi aan boord. Sommige van dit soort reizen hebben een dagprogramma met tal van excursies, zodat je zeker weet dat je alle bezienswaardigheden ook kunt bekijken en bezoeken. Het is misschien een goed idee als je voor het eerst naar Parijs gaat. Maar je bent wel gebonden aan de regels tijdens verblijf en reis. Een busexcursie is vaak ook gezellig en er zijn al heel wat vriendschappen door ontstaan. En een goede gids aan boord is ook wel wat waard. Maar de meeste mensen regelen toch hun bezoek aan Parijs helemaal zelf. Ze kiezen een hotel of appartement en regelen zelf het vervoer met de auto, het vliegtuig, de tallies of een snelbus. De snelbussen van bijvoorbeeld Flixbus of Wiebus zijn voordelig en rijden vanaf verschillende steden in Nederland en België naar Parijs. De bussen zijn comfortabel, hebben wifi aan boord en de prijzen zijn laag. Je moet wel rekening houden met een reisduur van minimaal 6 tot 8 uur, afhankelijk van de stad waarvan je vertrekt. Zelf heb ik een keer de Flixbus getest vanaf Maastricht. Dat beviel mij prima en voor 38 euro per persoon heen en weer was spotgoedkoop. Mijn ervaringen lees je op frankrijkbinnendoor.nl/flixbus. Als je met de auto naar Parijs gaat, ben je het meest flexibel. Maar er zitten ook een paar nadelen aan. Ga je met meer dan 2 personen en je deelt de benzine, tol en parkeerkosten, dan reis je per persoon ook redelijk voordelig. Maar je zult wel met de auto het drukke en vaak chaotische verkeer in Parijs moeten trotseren. Parkeren in Parijs is duur. Prijzen van 25 tot 70 euro per dag zijn geen uitzondering. En een parkeerplaats zoeken in de binnenstad is een crime. Op straat parkeren is nauwelijks mogelijk en als het al lukt mag het meestal niet langer dan 2 uur. Parkeergarages zijn vaak vol. Er ontstaan wel steeds meer initiatieven waarmee je via internet vooraf een parkeerplaats kunt boeken. Deze prijzen zijn vaak wel wat voordeliger. Google maar eens op parkeerplaats reserveren Parijs. Met het vliegtuig naar Parijs is natuurlijk ook een optie. Ik vind het een nadeel omdat je altijd eerst naar het vliegveld moet en je ruim van tevoren aanwezig moet zijn. En dat vliegen naar Parijs niet echt super voordelig is. Als je aankomt op Charles de Gaulle of Orly, kun je na ontvangst van je bagage met de trein, de RER of de metro naar het centrum. Je moet daar dan een reistijd van tussen de 30 en 60 minuten vertellen, afhankelijk van de verbinding. De vlucht zelf is weliswaar maar 1 uur en 20 minuutjes, maar je bent in totaal dus veel langer onderweg. Mijn voorkeur gaat uit naar de tallies. Vanaf Amsterdam, Rotterdam, Antwerpen, Brussel, Luik of Aken reis je comfortabel en snel. Je komt aan op Gare du Nord, waar je in de omgeving verschillende hotels hebt. Maar als je een hotel elders in de stad hebt geboekt, dan ben je met de metro zo. Bijvoorbeeld vanaf Gare du Nord naar de Bastille is met de metro maar 18 minuten en die rijdt elke 4 minuten. Je stapt uit in Hartjestad bij de bruisende wijk Bastille en vlakbij het populaire Le Marais. Zelf woon ik vlakbij Maastricht en ga regelmatig met de tallies vanuit Luik naar Parijs. Ik vertrek dan vanuit Luik en ben 2 uur en 15 minuten later op Gare du Nord en uiterlijk een half uur later op mijn bestemming in Parijs. De prijzen van de tallies die variëren sterk. Er zijn vaak acties dat je voor maar 35 euro vanaf Amsterdam kunt reizen of bijvoorbeeld voor maar 29 euro vanaf Brussel. Maar dat zijn wel altijd enkele reizen en je moet er op tijd bij zijn. Mijn ervaring is dat ik meestal rond de 100 euro per persoon kwijt ben om heen en terug te reizen. Kinderen en als je ouder dan 60 bent, reizen voordeliger. Als je vroeg boekt zijn de prijzen meestal het laagst, maar ook last minutes kunnen heel aantrekkelijk zijn. Als je tot het laatste moment wacht, loop je wel het risico dat er geen of niet genoeg tickets meer zijn in de tallies die jij graag zou willen. Zelf heb ik wel regelmatig mooie aanbiedingen kunnen scoren waarbij de eerste klas goedkoper is dan de tweede. Dat klinkt raar, maar het is mij al diverse keren overkomen. Het voordeel van de eerste klas is meer beenruimte
en je krijgt tijdens de reis een hapje en een drankje aangeboden. Dat varieert dan van een ontbijt, een lunch of een warme maaltijd en is afhankelijk van het tijdstip dat je reist. Als je met de Thalys gaat en je wilt met de metro naar je bestemming in Parijs, dan tip ik je om in de Thalys Bar alvast metrotickets te kopen. Deze zijn wat duurder dan op de stations in Parijs, maar je voorkomt op Gare du Nord een enorme wachtrij bij de loketten en de automaten. Kijk bij een automaat trouwens uit. Er zijn vaak welwillende mensen die je helpen om je tickets te kopen, maar het is een wisseltruc waarbij je met ongeldige kaartjes blijft zitten en opnieuw tickets moet kopen. Niet intrappen dus. Meer tips over de Thalys vind je altijd op frankrijkvakantieland.nl/Thalys. Ga je voor de eerste keer naar Parijs, boek dan geen super deluxe hotel. Tenzij je je liefje wilt verwennen. Je eerste verblijf in Parijs zal namelijk in het teken staan van veel zien, vroeg op en laat naar bed. Je hotelkamer is er dus voor een paar uur slaap, opfrissen, een douche of bad en dat is het. Oké, 's morgens misschien een lekker ontbijtje, maar dat kan ook in een café of in een brasserie. En is meestal nog leuker ook. Zelf boek ik meestal een hotel. En als ik langer dan 2 nachten ga, kies ik het liefst een appartement. Een hotel boek ik altijd via frankrijkvakantieland.nl/hotels. Waar je met 1 zoekopdracht in heel Frankrijk hotels kunt vinden. Je kunt dan gebruik maken van de enorme hoeveelheid beoordelingen. In de meeste gevallen betaal je pas in het hotel bij vertrek. En annuleren is vaak tot de dag voor aankomst zonder kosten mogelijk. Per hotel zie je precies welke voorwaarden voor toepassing zijn. Het is flexibel, de prijzen zijn prima en je loopt op deze manier weinig risico. Deze opties zijn meestal alleen beschikbaar als je met een creditcard reserveert. De kaart wordt dan niet belast en is alleen nodig voor de boeking. In het hotel kun je vervolgens met cash of een andere betaalkaart betalen of gewoon met je creditcard. Goed en meestal niet duur zijn ook de hotels van Ibis. Wil je een familiekamer? Kijk dan eens bij Novotel in Parijs. Voor een eerste bezoek aan Parijs zijn de bekende plekken natuurlijk favoriet. Zoals de Eiffeltoren, de Champs-Élysées, het Louvre, de Notre-Dame, Montmartre en de Sacré-Cœur, Les Invalides met het graf van Napoleon en een prachtig museum, de Place de la Concorde, Centre Pompidou, Le Marais, La Défense en dan heb ik het nog niet gehad over La Madeleine, Place de Vendôme, La Bastille, Le Marais, Place des Vosges, Pantheon, Jardin du Luxembourg en de bruggen van de Seine. Wil je winkelen in Parijs? Lafayette, Printemps, BAV, Au Bon Marché en het spectaculaire Forum des Halles zijn de toppers om te winkelen en je zult er uren en uren zoet zijn. En dan zijn er ook nog de prachtige galerijen zoals Vivienne, de Serfs en nog een hele andere serie waarin je stijl kunt snuffelen en winkelen. Het gezellige Quartier Latin, de bijzondere oevers van de Seine en het kanaal Saint-Martin zijn ook fantastische plekken om te slenteren en te genieten. Het wordt dus een bomvol programma. En dit ga je dan ook niet in 3 dagen redden. Maak dus een keuze en probeer om bezienswaardigheden in volgorde te bezoeken. Je kunt dan met de metro of lopend van de een naar de ander gaan. Heel handig is daarvoor mijn e-book Parijs. De app Frankrijk Binnendoor kun je trouwens in de App Store van Apple en Android gratis downloaden. Je vindt met de app handige tips voor een weekendje Parijs en je kunt zelfs tickets voor de musea en Eiffeltoren boeken. Als je in Parijs bent, zie je via de GPS precies hoe ver je van een bezienswaardigheid af bent. En mijn e-book over Parijs, dat kun je natuurlijk downloaden op frankrijkbinnendoor.nl/e-books. Ten slotte, hoe veilig is Parijs? De aanslagen in Parijs van 13 november 2015 liggen alweer geruime tijd achter ons, maar nog altijd vers in het geheugen. Ik krijg veel vragen of Parijs wel veilig is. Het is een vraag waar ik zelf een eenvoudig antwoord op kan geven. Ik ben vlak na de aanslagen een week in Parijs geweest en daarna nog vele keren. Het afgelopen jaar ben ik misschien in totaliteit wel zo'n 30 dagen in Parijs geweest. En ik heb me geen moment onveilig gevoeld. De aanslagen hebben mij dus niet afgeschrikt. Het is natuurlijk ieders persoonlijke keuze. Bij warenhuizen en evenementen wordt nu veel gecontroleerd. Ik raad je dus bijvoorbeeld af om met een rugzak de stad in te gaan. Als je een museum in wilt of een warenhuis, zul je deze telkens moeten laten controleren. Er is nog een voordeel als je je rugzak niet meeneemt. Je ziet er minder als een toerist uit en bent dus ook minder een blikvanger voor eventuele zakkenrollers. Wat de veiligheid in Parijs betreft, nog het volgende. Een tijdje geleden belde mij iemand met de vraag of het wel verstandig was om met het gezin en jonge kinderen naar Parijs te gaan. Ik vroeg haar hoe ze er naartoe wilde gaan en het antwoord was, met de auto. Waarop ik haar antwoordde, ik denk dat je met de autoreis naar Parijs heen en weer misschien wel meer risico loopt. Een paar weken later belde ze mij opnieuw met de mededeling dat ze een fantastische tijd hadden gehad met de kinderen in Parijs en er geen moment spijt van hadden gehad dat ze waren gegaan.
Je ziet bij de bekende plaatsen in Parijs meer en duidelijke beveiliging. Bij de Eiffeltoren wordt nu zelfs het binnenterrein afgezet en kom je niet meer onder de Eiffeltoren zonder geldig ticket. Er is nu zelfs sprake van om er een definitieve glazen wand omheen te bouwen. Dat alles om de veiligheid voor de bezoekers in Parijs en bij de Eiffeltoren te vergroten. Iedereen zal het voor zichzelf moeten bepalen of je wel of niet naar Parijs wilt gaan. Ik blijf gewoon meerdere keren per jaar naar Parijs gaan en geniet er elke keer weer met volle teugen van. Wil je meer weten over Parijs? Download dan mijn e-book Parijs of lees mijn tips op frankrijkbinnendoor.nl/Parijs of frankrijkvakantieland.nl/Parijs. Vond je deze podcast leuk? Abonneer je dan in iTunes, Stitcher of Soundcloud en je bent er altijd als eerste bij en op de hoogte van een nieuwe podcast over Frankrijk of Parijs. Tot mijn volgende podcast!